Vlissingen in de molen. Een tentoonstelling over de Tweede Wereldoorlog. Ja, Vlissingen is aardig te grazen genomen in de Tweede Wereldoorlog. Die molen heeft het overleefd. En we hebben nou op de begane grond een tentoonstelling gemaakt over de oorlogssituatie toen de tijd. Nou, hier heb je de molen. De bus. Hier ook. Een beetje onrijk terrein hier. Nou, dan hebben we hier het introductiepaneel. En helemaal heel veel informatie. En dan zijn daar twee grote schermen. En die vertellen samen een verhaal. Die zijn aan elkaar gelinkt. Het publiek wordt verwacht van zitten. En in die tijd was ik bij de brandweer. Dus vlaggendoek. Huilen, door de nacht, over de straat boven. Ja, dat was hartverscheurend. Dat gedreun van die vliegtuigen, van de Engelse vliegtuigen, die regelmatig overkwamen s'nachts. Ja, op het laatst dan sliep je met je kleren aan de velen. Dan lag ik met de vingers van het tegen me drukte ik mijn oren dicht om het maar niet te horen. Ja, ik vond het oorspronkelijk uit de woorden dat je die kleren erop had. Wegvallen, Dan kwam het zo weer. En toen kwam het boven in.